Waar ik laat u niet zakken, van vanmiddag neem ik haar te pakken. En niet ze mij nog tegenzit, alles wit, alles wit, alles wit. Alles wit. Roodkapje, ik vind je toch wel in de sneeuw. Oh, is hij weg? Ja. Zeker weten? Ik denk het wel. Oh, joe, gelukkig zeg. Oh, gelukkig. En mijn slee, die staat er ook nog. Wat fijn. Maar ik durf helemaal niet meer te sleeën. Nee, want Wolf die loopt hier dus rond. En ik val veel te veel op met mijn rode kapje in de witte sneeuw. En dan ziet Wolf me zo aankomen. Oh, ik... Wat? Zat er iemand in de bosjes? Was het niet Wolf? Wie dan? Bosjes. Ik weet het al. Draak, speel jij misschien verstoppertje? Nee, laat mij maar even. Wat is er? Laat mij maar even zitten. Nee, Wolf, je klinkt verdrietig. Draak, je klinkt verdrietig. En als je verdrietig klinkt, dan wil ik je graag helpen. Kom nou. Ja, heel goed. Draak, wat is er nou? Wat is er aan de hand? Ik zou zo graag in de sneeuw willen spelen. Maar dan doe je dat toch gewoon? Het hele Sprookjesbos is ondergesneeuwd. Maar dat kan ik niet. Oh, maar waarom dan niet? Als ik even lach, of mijn neus stuit of buiten adem ben. En het is dus bijna altijd, spuw ik vuur. Dus overal waar ik kom, smelt de sneeuw. Oh, dat is echt vreselijk, Draak. Ja, en het is ook ideaal hetzelfde. Iedereen kan sneeuwpret maken, maar ik kan weer niet meedoen. Oh, dat is echt helemaal niet leuk. Zeg, waarom speel jij eigenlijk niet in de sneeuw? Oh, nou, ik ben eigenlijk dol op spelen in de sneeuw. Vinden jullie het ook leuk om te spelen in de sneeuw? Ja, hè? Wie maakt er wel eens een sneeuwpop? Ja? Oh, iedereen. En wie heeft er wel eens een sneeuwballen gevecht? Ja, dat is ook leuk. En wie houdt er van sleetje rijden? Ja, hè? Oh, ik ben echt dol op sleetje rijden. Maar dat durf ik dus niet meer. Nee, want Wolf die loopt hier rond. En ik val veel te veel op met mijn rode kapje in de witte sneeuw. En hij ziet me al van mijlenver aankomen. Oh, straks trekt hij me nog zo van de slee of steekt hij een stokje voor de slee. Dus jij kan ook niet in de sneeuw spelen? Nee. Nee, ik dus ook niet, want als ik kuch spuw ik vuur, als ik nies spuw ik vuur en als ik hik spuw ik nog meer vuur. Ik spuw gewoon om de haverklap vuur. Ja, ach, konden wij maar samen in de sneeuw spelen, Draak? Oh, dat zou geweldig zijn. Ja, dat je dan zo van die kerstklokjes hoort klingelen, dat zou zo mooi zijn. Oh, ik heb een goed idee. Steken jullie allemaal eens één hand in de lucht? Ja, heel goed. En dan doen jullie net alsof je een klokje vast hebt. En dan doen we zo met z'n allen tingelingeling. Ja, dat is een goed idee. Ik doe even voor wanneer jullie dat moeten doen. We horen klokjes klingelen. Ting, tingelingeling, ting. Nu, tingelingeling. Kom ik maar sleetje rijden in de winter. Efteling, nu. Tingelingeling. Oh, nou, dat komt helemaal goed. Dat denk ik ook. Dan gaan we het nu voor het echt doen. Precies. Allemaal je klokje klaar. Daar gaan we! We horen klokjes klingelen, ting tingelingeling. Komt-ie, tingelingeling. Kom ik maar sleetje rijden in de winter, Efteling. Tingelingeling. Goed zo! Sleetje hop, sleetje hop, sleetje hop, kom op. We zijn op reis. We glijden door de winterlat van ijs. Sleetje hop, sleetje hop, sleetje hop, ga mee. En geef me je hand. Door een sprookjesbos, het is een winter wonderland. We horen klokjes kringelen, ting tingelingeling. Tingelingeling, kom ik maar sleetje rijden in de winter Efteling. Tingelingeling. Ja, heel goed. Maar helaas, we kunnen geen sleetje rijden. Oh nee,
Nee, want bij jou smelt alle sneeuw. Ja, en jij wordt van je slee getrokken door wolf. Als ik die wolf te pakken krijg, dan brand ik zijn billen. Oh, dat is een draak. Wat, de verbrande billen van wolf? Ja, een wolf die is namelijk bang voor jou. Dus als jij mijn slee trekt, dan heb ik niks te vrezen. Maar als ik voor die slee uitloop, dan smelt alle sneeuw weg. Draak, wie heeft het nou overlopen? Maar natuurlijk, je bedoelt dat ik voor de slee uit vlieg. Ja, precies. Zo. Doe het eens even op. Dat is echt een goed idee, Roodkapje. Nou hè, dan kunnen we toch nog lekker sleeën. En hoef ik niet bang te zijn voor een wolf. Nee, precies. Dan heb ik een nog beter idee. Dan moeten jullie met z'n allen het geluid van de slee maken. Het geluid van een slee. Ja. Maar een slee maakt toch helemaal geen geluid? Jawel, ik hoor het hier al. Wel als hij door de sneeuw glijdt, dan hoor je namelijk woesh. Dus als ik zo doe, dan moeten jullie met z'n allen woesh roepen. We oefenen eerst even deze kant. 1, 2, 3. Woesh. Oh, dat gaat heel goed. En nu hier, 1, 2, 3. Woesh. Ja, dat komt goed. En de ganzen net zoiets zingen. Samen in het winterwonderland. Op een slee, lekker glijden. Woesh. Stel de bomen. Een prachtig gezicht, die wereld vol licht. Samen in het winterwonderland. Het sprookje bos is als een wonder. De bomen zitten helemaal onder. Een prachtige laag van sneeuw op de haar. Samen in het winterwonderland. En sommige mensen zie ik het al doen. Zo met z'n allen lekker heen en weer. Van links naar rechts. Ja, dat ziet er gezellig uit. Heel goed, en de grote mensen zingen dus samen in het winterwonderland. En denken jullie aan de woesh, daar gaan we! De slee, lekker glijden. Woesh, snel de bomen verwijden. Woesh, een prachtig gezicht, die wereld vol licht. Samen in het winterwonderland. Een prachtig gezicht, die wereld vol licht. Samen in het winterwonderland. Sneeuwpret, dankjewel, Roodkapje. Nee, jij bedankt, Draak. Nu kon ik eindelijk veilig op de slee rijden zonder dat wolf kwam opdagen. Heel goed. Hé, hey, hebben jullie ook zin in een beetje sneeuwpret? Nou, kom allemaal naar beneden. Dan gaan we namelijk met z'n allen het sprookjesbos in zingen. Kom er maar bij. Kom maar, ja hoor. En dan gaan we zwaaien. Armen in de lucht en met z'n allen zwaaien. Er was eens een sprookjesbos. Een hele grote sprookjesbos. Ja, gezellig. Nou, dan wensen we jullie allemaal...